Wakka, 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 wakka. Jep, jep, jep. Jep, jep, jep. Ik ben Jente Visser. Ik ben de nieuwe thermometer van Show Winter Kostu uit Stiens. Een thermometer doet eigenlijk van alles. En ook eigenlijk alles tegelijk. Dus je doet dingen met de muziek aangeven welke nummers je gaat doen. Maar ook of je een showtje gaat doen, waar je langs loopt, waar je naartoe loopt. En ja, allemaal dat soort dingen. Je let eigenlijk gewoon op wat de band doet en ja, dat bepaal je eigenlijk zelf. Nou, het is wel leuk, zo als je bijvoorbeeld in Spanje bent, dan ben je gewoon een paar dagen weg. En dan ja, voelt het toch wel als een, ja, sommigen zeggen dan een soort van tweede familie. En dat is ook wel zo, dat is wel leuk. Want je zit eigenlijk gewoon een paar dagen en nachten gewoon met elkaar. En zo'n BMC, dat is gewoon, je repeteert heel veel met elkaar. En om dan samen dat te behalen, dat is wel mooi. Het WMC is het Wereldmuziekconcours. En dat is ja, toch wel de soort van Olympische Spelen voor de amateursmuziek. En daar zijn wij eerst op geworden op de Marsparade. En dat is dus een soort van show die je loopt binnen ja, een parcours eigenlijk. En daar zijn wij het hoogst op geëindigd. En ja, daar hebben we dit showtje ook in gedaan. Geeft! 8! Voorwaarts! Mars! Jente, wat zou er nou gebeuren als je hier net voorop rennen zoest? Ja, dat is een goede vraag. Wordt het dan een chaos? Zullen we het gewoon eens proberen? Nee. En het is wel eens handig zeg maar, als je gewoon iemand ervoor hebt die dat wel allemaal aangeeft, zodat de hele band wel weet ja, toch wel wat je doet. Zeg maar. Zo met z'n allen kan je dat toch wel, wat ik al zei, zo van, kan je dat afspreken. En dan ja, ben jij degene die dat allemaal moet doen en ja, soms ook wel oplost. Zeg maar. En dat is toch wel fijn voor de band om dan één iemand te hebben die dat toch wel bepaalt. En wat voor instructies jou dan halen je? Je handgebaren? Ja, de bochten. Dus wanneer zo'n bocht ingezet wordt, maar ook zeg maar wanneer de band dat dan moet doen. Maar je kan ook met de stok dingen aangeven, dus dat ze bijvoorbeeld stoppen, maar ook dat ze weer teruggaan, Engels. Dus je kan er van alles, ja, eigenlijk van alles doen. Nou, let maar eens wat zien. Nou, vroeger was ik, toen deed mijn vader dit ook al, toen liep hij er ook voor als thermometer. En toen heb ik dat ja, toch ook wel gezien en toen heb ik ook meegedaan. Dus toen ben ik ja, van kleins af aan al bij de club gekomen, zeg maar. En ja, toen ben ik gaan fluiten, dus ik heb ook piccolo gespeeld. En toen ben ik bij de jeugd ben ik maître geweest en dat heb ik 2 jaar gedaan. En nu bij de showband heb ik een jaar weer fluit gespeeld en ja, nu ben ik weer maître geworden. Hoe vaak oefen je hem? 2 keer in de week, op maandag en op donderdag. Ja, en dan mag je de hele club wel gaan. Je kunt dit net alleen oefenen, lijkt het mij. Nee, de muziek kan je wel, ja, zou je zelf kunnen doen, maar de show doe je wel met z'n allen. En je maakt een jonge groep, of net? Ja. Ja, de gemiddelde leeftijd is ongeveer 18 jaar. Is het een goede groep? Ja, toch wel. Ja, omdat iedereen ook nog zo jong is. Takelstu, halt!